kant, daar aan de overkant, met je zinksnijden, krijg je daar ook de pleuris van het wijf. Die loopt de hele dag maar over Amsterdam te zeiken. Toen ik nog in Amsterdam zeus en toen ik nog in Amsterdam zo, krijg ze de tering met de Amsterdam en de tyfus erbij. Niet dat ik wat tegen Amsterdammers heb. Zijn beste mensen, ze hebben een goed hart, het moest alleen gekookt op hun rug hangen. En dan zo laag dat de honden erbij kennen. Dus daar leg het niet aan. Maar dat vijfde krijg je origineel het leblazers van. Toen ik laatst nog in Amsterdam was, had ze een kut op aardgas. Dan krijg ze de doodstraf met de Amsterdam. Als je haar hoort, is het daar een paradijs, wat doe ze je dan? Mijn een beetje gek maken, was ze er maar gebleven in plaats van hier het uitzicht te bederven. Heb je die kop gezien? Eén grote meeeten. Dat ze iets nog vrij rond mag lopen. Het is een belediging voor het menselijk ras. Toen ik nog in Amsterdam, ja, achter de rode gordijnen zat zeker. Krijg ze een vet hart met de Amsterdam. Je zal er maar wonen als een stinkgraf waar de hele dag van die platboom de schuiten met vol mof en Amerikanen voorbij komen drijven. Die je vreet uit je bek zitten te kijken. Ben je lekker mee? Ik ga het liever gewoon dood. Maar stel het nou helemaal voor dan dat Amsterdam. Hoofdstad van Nederland? Ja, Waterhoofd zal hij bedoelen. Stel eens je tillers. Amsterdam heb het, ja, en anders jat is het wel. Leuk hè, dat ze toen de tijd die Olympische Spelen niet hebben gekregen. Oeh, wat waren ze er, wat heb ik gelachen zeg. Oeh, wat waren ze er zeker van. Wat, Barcelona? Nee, wij. Met al die zakkenrollers? Nee, wij. Nou, dat hebben we gezien. Ze hadden 5 van de 83 stemmen, hadden ze. 5. Ken eigenlijk wat een bord die gasten voor de kop hebben. Die kan je geen bord meer noemen, die lopen met de hele bunker voor de taas. Volgens mij worden ze daar met de ogen in de zak geboren. En we strompelen door die 17e eeuw. Stelletje grote kokers. Wat vinden die mensen er eigenlijk belangrijk, zeg? Ze kunnen geen scheet laten of het moet in het hele land geroken worden. Slaat de kranten er maar op na. Het is Amsterdam hier en Amsterdam daar. En Amsterdam zeus en Amsterdam zo. Amsterdam voor, Amsterdam na. En dan komt Amstelveen. Alsof er verder niks gebeurt. Alsof de wereld om hun niet draait. Hallo, wie zijn ze dan met Amsterdam dan? Wat interesseert mij nou wat er in die grafstad gebeurt? Geen ene moer toch zeker? Hoe lang heb ik dat gezeik over die krakers daar niet geduurd? Hele boeken zijn erover volgeschreven. Hier heb je geen krakers, wij bouwen gewoon huizen. En dan het gemeut over die, kom, hoe heet dat ding? Ja, het is net een of andere aandoening, weet je wel, met zo'n zakje onder het hart, onder je hart voor de ontlasting. De stoperij. Ben je dan ook in de war als je een gebouw zo noemt? Ik kreeg helemaal de pleuris van. Dan ging het weer niet door, dan weer wel en dan weer niet. En dan weer wel, dan werd het weer zoveel duurder dan verwacht. Dan hadden die de architecten weer boeien, ging het weer niet door. Dan weer wel, werd het nog eens zoveel duurder dan verwacht. Nou, en kregen die architecten weer boeien, werd het nog eens zoveel duurder dan verwacht. En kregen ze weer boeien en ging het weer toch niet door of wel door. En werd het nog eens zoveel duurder. En toen moest het Waterloopplein nodig van de slopershamer worden gered. Ja, nou, nationale ramp hoor, maar niet eens. Je moest eens weten wat hier niet allemaal tegen de grond is gegaan zonder dat de euthanander heb gekraaid. Moest ik me nou ineens aangesproken voelen omdat ze daar een of ander kutpleintje werd afgebroken. Zit ik zo bleek dan? Van mijn part breken ze je tering zou ik eraf liever vandaag nog dan als morgen. Ander geval, het concertgebouw dreigt in de grond te zakken. Nou, ik zou zeggen, wees blij. Moet je net geloven, het hele land moest op zijn kop, want ons concertgebouw moest worden gered. Of je maar even mee wou schokken. Ja, hier ook mijn reet. We betalen al zat in die pleurenstad, heel Amsterdam stapt de monumentenlijst. Wat dacht je dat niet kost, maar al die middeleeuwse optrekjes overeind te houden? Miljarden, vind het mooi hoor, vind het prachtig, maar van de eigen poen. He? Ja, die poen die hier wordt verdiend, wordt in de Haag verdeeld en in Amsterdam over de balk gerold. Of wou je beweren van niet soms? Ja, bij die, kom ik dat ding, nou ja, die stoper, daar bleef ook 51 miljoen aan de strijkstok hangen. Daar wordt geen eens meer naar gezocht. Ja, dat blijft aan die strijkstok hangen van die bunkerbouwers. Stel je uitnemers, laten ze een keer gewoon gaan werken in plaats van de hele dag te zitten ouwe hoeren waar ze nou weer eens moeten gaan knagen. Filipijns, Pekinees, Mafkees. Als je daar een restaurant begint waar ze de mensen de vreten uit trog op laten slurpen terwijl ze af en toe zo'n emmer bier over leeg pleuren, dan staan ze nog in de rij als je het in de avenue hebt gestaan. Nou, in de avenue sta je zo hoor, je geeft die wiener borden en veeg in de meterkast die staat erin. Krijgen ze de touwtiefers met de Amsterdam, kennen ze pluizen, stelletje nagenasten. Dus als ze de kors moeten geven, hè, die met een klein nog achter de oren, achter kutje poep of reetketel pikken mijn schans, naar die grafstad komen toegekropen. En mij na een half jaar een provinciaal durven noemen, omdat ik in Rotterdam ben geboren. Stelletje boeren, rotten ze lekker naar de familiegraf met de Amsterdam, die meut voorop met de hondenkop. Je zal er maar mee gezegend wezen met zo'n bolus. Als ik zo'n kop had, hakte ik hem af, beter geen kop dan zo'n kop.
Wat een ramp zegt dat wijf met de gouden hoer over Amsterdam. Rotterdam vindt ze maar niks en het kennen ook nooit wat woorden ook. Nee, daar hebben we haar voor nodig. Ze ziet eruit als ze in de Eerste Wereldoorlog door een tank is overreden en in de Tweede nog een keer vergast. Ze hebben het overleefd omdat ze niet wou branden, opgewarmd blijft. Rotterdam deugt van gekant, maar ondertussen vreet ze er wel van. En zij niet alleen, het hele land vreet ervan. Ik bedoel, zonder Rotterdam zouden we al lang gezonken zijn. Het is de kurk waarop de natie drijft. Maar ze sterven nog liever dan toe te geven dat ze zonder Rotterdam wel kennen vergeten. Ze leggen liever aan die reet van Amsterdam te likken. Die kan de tv niet aanzetten of staan ze weer te kwijlen voor dat paleis op de Dam. Of een of ander folkloristisch bruggetje dat bijna van rottigheid in elkaar pleur. Schilderachtig Amsterdam, cultureel Amsterdam, Amsterdam bij nacht, Joodse Amsterdam, Amsterdam in verzet, Amsterdam lach, Amsterdam huil, schilderachtig Amsterdam, herhaling, Amsterdam zin, Amsterdam fluit, schemerachtig Amsterdam. Altijd weer datzelfde, over het paard getilde, lauwtoffe, godgloeiende pestpokken, volautomatische gaskamerbreien, teringtouwtyfus, blafkanker, koleerte gekut Amsterdam. Tot en met de sterreclame. Maakt niet uit wat ze nou weer voor tien of moeten slijten. 10-1 sta je weer tegen die gratenbouw van de Caritas aan te kijken. Die met die geplumeerde bolus van de ergens voor zijn pittoresk strapgevels die de lolletje thuis zou uithangen. Op de radio idem dito. Je kan die knop niet omdraaien of staat er weer zo'n grensdebiel over die Westertering-toren te galmen. Zak daar je bloed vanaf van al die zeikliedjes over dat stinkei en die grafjordaan. Er is al sinds de dagen van die John Jordaan en hoe heet dat die wandelende dokter Oetke Pudding met het hoofdpolige tapijt op de kaas. En die vuurvaste grijns op de meelijk. Tante Leen, precies ja. Al sinds de dagen van die John Jordaan en die Tante Leen is er een onafgebroken stroom van kwaadaardige gezwel uit de Alberti-maffia. Die ook zo nodig nog een lepel in die breipot moeten zetten. Krijgen ze het mond en klaus in met de Amsterdam. Wanneer ze in Rotterdam nog zien, hoe hier op 4 mei om 8 uur 's avonds de trams gewoon doorrijden. Dan krijgt Rotterdam nog even gauw de kat. Nou, als er één stad in Nederland is waar de trams het recht hebben om op 4 mei door te rijden, dan is het Rotterdam wel. Wat zullen we nou hebben? Toen bij ons de mariniers die op de Maasbrug die moffen de strot afbeten, stonden ze in Amsterdam, godverdomme, langs de weg te kijken wat de mooie auto's die Duitsers toch hadden. Oh jee, als je ze nou hoort, hebben ze allemaal Joden op zolder gehad. Nou, waar zijn ze gebleven dan? Kennen ze elk jaar wel met een schijnheilige kop naar de dokwerken lopen? Dokwerken, god beter, ze hebben een haven waar al sinds 1312 geen schip meer is geweest. Comedianten. Laten ze matrassen ingeslapen bij de Ubica in plaats van mij in de maling te nemen. En wij zeker het suffertje lezen hier. Die zijn ze dan met Amsterdam dan. En net als je denkt dat je alles gehad hebt, komt er nog eens een koeienkut aan je kop zeiken. Toen ik nog in Amsterdam dat, toen ik nog in Amsterdam zus, krijgt ze de bomben de menskanker met de Amsterdam, krijgt ze puinruimen. Loken met rutsvandje. Over geplumeerde bonus gesproken, als die smeuring nog eens van de kop haalt, pleurs in elkaar of uit elkaar. Toen ik nog in Amsterdam liep te tippelen zeker. Wat een monster, dat wijfje zal er maar als vent maar op moeten kruipen. Misschien wat voor een blinde. Moet hij nog niet fijn van reuk wezen, want ze stinkt nog uit de straat ook als je mij vraagt. Mooie dooie, dat zo'n ramp nou uitgerekend hier naast mij moet komen wonen, waar verdien je het dan, hè? Toen ik nog in Amsterdam zag ze lekker in de stront met de Amsterdam, neuzenvreugd. Ze hadden maar mee geboren worden met zo'n gok. Erg, hè, vooral voor die ouders. Dan kan je geen neus meer noemen, dat is een vleesboom. Kijk, dan komt ze weer. Eerst die neus, dan een hele tijd niet en dan zij pas. Loopt ze nou op mij te spannen? Heb ik wat van de rand dan? Oh, ze steekt over. Jammer, lijn 5 rijdt net voorbij. Had ze mooi ondergepast. Niet dan? Ja toch, krijgt ze een kruipen met Amsterdam. Je kan wel zien waar ze vandaan komt met die ballen onder de ogen. Kurt Klaveraas. En die bewegwijzer in, deug ook geen tering van. Je kan zoeken tot je minder dan een ons weeg. Maar je zal in heel Amsterdam geen bord vinden waar Rotterdam op staat. De Haag, ja, daar val je over. Dan moet de poen vandaan komen. Maar Rotterdam? Vergeet het maar. De tweede stad van het land, de grootste haven ter wereld, de poort van Europa en de vrije oliemarkt staan in onze hoofdstad nergens aangegeven. Je moet me net weten dat je eerst richting de Haag moet. En als je dan geluk hebt, dan kom je misschien onderweg nog wel eens een bord tegen waar Rotterdam op staat. Het is niet te geloven. Waar is die kut met zijn span nou gebleven? Komt ze met een puistenkop. Als ik mij vraag, hebben ze nog een pruik op ook? Sst, moet je opletten. Zo, buurvrouw. Ken je al een beetje wennen in de grote stad? Nou, het wordt hier nooit. Geen Amsterdam, nee, gelukkig niet. Je woont nou in een echte stad, hè? Enge stad, ja. Het zal blij zijn als ik terug kan. Anders ik wel, als hij het haalt tenminste. Waarom zou ik niet? Kijk je nooit in de spiegel dan. Hoezo? Je ziet eruit als een bescheten hemd. Nou zeg, volgens mij heb je de ziekte van Hedel. Van wie? Van Hedel. Nooit van gehoord. Wat is dat dan? Meer haar op je truc dan op je schedel.